Hartstikke leuk je sjoggen naar deze vlog. Je ziet hier op achtergrond is uw bedrijf, dat heet Hartog Kruller. En wie hebben hier echt stagiaires, 2 maar liefst. Maar het is nu de laatste dag van deze stagiaires. Hoe hast u het ervaren hier bij de Friese vlogger in Hartog Kruller? Ja, superleuk. Het is ook eerlijk geweest, dit is in de laatste stage daar. Ja, zeker eerlijk. Ja, goed. Leuk bedrijf. Lekkere tosties. Wel wat Friestalig. Maar dat is ook leuk. Geweldig. Ja, laatst ziet hier natuurlijk aardig wat livestreams. Die gaan gewoon terug. De livestreams voor de inspreekmarathon. Inspreken met de RL. Je daar een sprek in. Zodra we 200 uren gaan, dan is dat ook wel klaar. En nu zit ik in onderwijs naar... Is het lekker appel? Lekker hoor. Ja, lekker. Gezond bezig hè? Goed zo. Of een apel, staat dus mem zei. Ik kom uit de Westerheen, dus zeggen ze apel. Heb je haast? Ja, een sigaretje erbij, lekker. Nou ja, lekker. Een beetje van oren. Ik heb begrepen, ik moet de vlogs misschien iets spannender maken. Dus ik moet eigenlijk zeggen, werk nog heen. Dan denkt iedereen de hele tijd in een shot van wees hoe er heen gaan, wees hoe er nog heen gaan. Nou, meestal ik in elk geval naar de voorstreek. Goeie. Hoi, wat zijn we heen? Werkje. Werkje? Arbeiden, hè? Wat dan? Nee, ik denk, nee, ik zie niet hoor. Nou, maar we zijn we weer. Je zou maar een Friese scroll in het leven. Ja, dit is wat je op de markt jullie. Ja. Wist je touw een nieuw boek aan hen? Ja, juist gepresenteerd. Oh, wat? Ja. Hoe heet het boek? Oer de streek. Ik was streekdichter van Noord-East-Friesland West. En daar had ik een monoloog geschreven en titel Oer de streek. Ja. Nou, leuk joh. Ja. Is het wat? Dat vind ik wel, ja. Is het slagen? Ja, het is slagen, ja. Dus, Oké, ik ben wel zelfs wel heel tevreden. Ja. Wat ben je nog geleden als dichter van Noord-East-Friesland? Ja, ik had een stakje oerdroegen aan mijn opvolger Pieter van der Zwaag. Dus die mij nou uitleven. Oké. Ja. Schande dat het nou dan net meer de dichter bent Ja, van ik vond het heel leuk, maar 2 jaar is dan echt genoeg. Dus, Wist ik uitschreeuwen nog wat is ja, het maakt een ding wijzen. Ja. Zo zit je gewoon een rij hier, een rij bij de Grenier. Grenier is populair. Dat zit misschien wel komen omdat het januari is. Nou, iedereen had goede voornemens, dan zei iedereen van nou ging ik alleen maar Grenier eten. Nou, dan kreeg je dus de rij hier bij de Grenier. Zo werkt het toch. Hoe gaat het Jere? Prima. Ja, gaat het best? Ja, het gaat Ja? fantastisch, ja. Ja? Ja, Wat drink je nou dan? koude thee. Koude thee? Ja, best. Is dat beter? Nou ja, voor mij wel, want dan ga ik goede omzet houden. Oh ja, hij heeft druk hoor. Ja, Koude thee is een volle beurs. Ja. Ja. Oh, dat is wel interessant meer. Dat heb ik er nooit bij uitdacht. Mooie boektitel. Hè? Mooie boektitel. Koude thee is een volle beurs. Ja, misschien wel helemaal geen boek gesproken. Ja, nou, je moet het ontwerp denk ik, want dat was dan... Ja, Hè, dan was weer thee... Of weer een theewaar. Ja, dan maak ik de markt dus trots zeggen. Daar kom ik eigenlijk net... Dat kost me eigenlijk sowieso altijd wel 20 minuten voordat ik over de markt in ben natuurlijk. Je wilt weer even praten, je maakt er even hoort, denk ik. Jazeker. Nou, dan kom ik er ook in dat je nog wat interessant zijn wordt. Nou ja, het is sowieso even een mentale oppepper voor het hele team, voor de supporters ook vooral en natuurlijk ook voor de trainer. Want als die op een gegeven moment na 3 wedstrijden 0 punten blijft als nieuwkomer zitten, is dat ook niet een fijn gevoel. Nee, je dreef hè? Ja, klopt. En goed, zo'n ploeg als Groningen, dan moet je, dat zijn best wel cruciale potjes. Maar de Soeversezen ze kennen hem nog wel vervangen natuurlijk, hè? Want dat is ook wel niet vrij, een orentrainer. Ja, maar er zijn zoveel vrij. En ja, goed, het leidt niet alleen aan de trainer, hè? De spelers met hem erin jassen. Ja, Dus, dat is hier, ja. Ja, dat is misschien wel een people manager. Is er niet wat voor jou om? Een people manager? Ja. Ik een people manager? Ja, dat is wel een sociaal man en dat is een belangrijk aspect binnen het voetbal. Hè? Dus, nou, dan praten met weinig voetballen. Ja. Ik ga vroeger was op fitness zitten, dan wil ik meer praten dan fitness doen. Hè? Dat komt net goed, hè? De Ljouder Woutman. Ja, wat zei ze trouwens? Appel of apel? Apel. Ja, apel. Ik kom uit de Verstreen. Ja, maar is dat iets West-Rijn? Is dat weer nog iets Dit typisch? is echt Verstreen, dus ja. Apel. Het is een unieke taal in Nederland. En vooral in Friesland. De Westerrijnder West. We gaan hier een trotse West-Rijner Ik ga met de trein en dan word ik ook met de trein. Oké, nou succes hè. Succes in de trein. Oh. Dat is wel makkelijk. Dat is net zo hard hoor. Halve weekend. Halve week nog maar. Je zou hem zo metnemen. Ja, je weet er wel belang bij?
Nou, ik heb altijd honden en katten gehad, dus... Leer van haar, dan krijg je ruzie met de vrouw. Ja, nee. Oh, dat mag wel even. Je bent, ze zeggen altijd maar het is maar een hond. Ik zeg nee, het is een gezinslid. Ik noem het een gezinslid. Ze moeten niet zeggen het is een kind, want hij heeft een diervriendelijk leven nodig en niet een meersvriendelijk leven. Nee. Een echt Friesland. Ja. Wat leuk. Huh? Ja. Maar je had geen huisdieren? Niet meer. Nee? Niet meer. Oh. Ik heb ze wel altijd gehad. Ik ben er met geboren bij mijn ouders, honden en katten en ik heb ze zelf ook altijd gehad. Wat is nou je favoriete hond dan? De Mechelse herder. Oh, Mechel, ja? Ja, pittige hond. Ja. Maar als je goed opvoeden, heeft er een geweldig bij staan. Want ze zijn abnormaal slim. Oké. Ja, hè? Zo verder. Oh. Nou, hoi. Ja, beste. Machine. Krijg weer een slag hier. Er zijn een hele mjorren daar, joh. Nou, haal ze al wat voor? Ik heb nog niks hoor. Je had er niks, jongen. Nee, ik heb nog niks hoor. Ja, ik steek hem, maar kijk, ik 7 minuten. Nou, dat is toch al even 10 minuten. Ja, maar ja, dat lijkt geen goud. Lijkt geen goud? Nee, dat vind ik net. Denk je over net? Nee, want dat met de mensen niet willen, hartstikke gek op iemand het zelf houden. Als ze wat verleden rijden. Ja, dat weet je net, hè? Nee, dat weet je nooit. Ik zei, wat een spanning, hè? Zullen we er ook wat vinden? Hij maar wat voor? Ja, wat hij voor? Munten? Nou, mooi hè? Ziet er goed uit, toch? Dat het verdienen even op boppenkant. Hè? Dat het verdienen even op boppenkant. Wat weet je ook? Olie aan het boren, hè? Ja, ik heb beetje olie aan het boren hier. Nou, ik denk dat je voor de olie voor wordt, zo wel? De grond is ook aardig zwaar. 1 gram misschien, ik weet het niet. Nee. Ik weet het niet, hè, wat die hier onder leidt hier. Zo, je het bakje maar geworden hier, je lijkt al goed stuff. Ga je wat moois voor? Jazeker. Wat is dit dan? Het is een leerbeslagje. Sorry, een Leerbeslag. leerbeslag. Ja, dus heb je een leerdeel en daar staat dit dan ingedrukt. Ah, oké. Maar is het puur voor archeologisch onderzoek of wordt die gewoon binnenkort iets... Ja, ze gaan hier boomvakken gaan ze planten. Oh ja, oh zo ja. En dit is dan dus, ze moeten tot een bepaalde diepte gaan vanwege de afwatering. Want anders zijn bomenwortels natuurlijk allemaal verdrinken. Vandaar dat wij het archeologisch onderzoek hier uitvoeren. Oh. Maar die muur, dat is... Dat is de voorganger van de wagen die daar staat. Oh ja? Ja, ze hebben een achtermuur, zijmuur hier, hier vooraan dan nog een muur. En in de profiel zelf loopt er nog een deel van de muur. Ja. Is het nou nog spannend dan, wat hij uit de grond haalt? Of, want je zegt leren beslag, is het oud? Is het... Dit is oud, jazeker. Ja, hoe oud? Even mijn metaalspecialist daar. Echt in de 14e eeuw. 13e, 14e eeuw? Ja. Jeetje, dat is inderdaad wel heel oud. Maar wat voor materiaal is dat gemaakt dan? Dat is van metaal. Metaal, ik zou net zeggen, anders dan... weet je wat bijzonder zeg dan. Maar dat is ook wel heel klein, je vindt het ook bijna niet... Dit is wel een van de bijzondere vondsten, ja. Ja, leuk zeg. Dank je, ja. Dat is voor jullie wel heel interessant natuurlijk, hè, wat je allemaal uit de grond kunt halen, of wat er allemaal nog in de grond zit. Nou, ja, dat zie je wel met zo'n ja, je hebt speldje. Heel veel metaal. Best wel veel aardewerk komt er tevoorschijn. Heel veel botmateriaal, voornamelijk van paarden en van runderen. Oké, die werden gewoon begraven hier in de stad of zo? Ja, waarschijnlijk is het gewoon de grond aangevoerd van elders, hier neergegooid en daar zat het er dan bij in. Het is natuurlijk een marktplein geweest, dus het kan natuurlijk ook zijn geweest dat mensen dat gegeten hebben en het gewoon op de grond gegooid hebben en dan stamp je het aan. Op een gegeven moment gooit er een nieuw zandlaagje overheen, dat zie je hier ook. Een zandlaagje, dat is gewoon een schoningslaag. Ja, dat ging vroeger natuurlijk wat anders misschien met het restmateriaal. Hè? Ja, precies. Het is niet zoals nu dat je dan de afvalcontainers hebt. Nee, dat was echt een weerput afvalkuilen op de grond, van de grond. De hele dag zo door nog? Of, Ja, de 11e van februari hebben we hier een open dag tussen 10 en 3. Okay. En voor die tijd moeten wij alles bloot hebben gelegd. Een open dag voor? Voor geïnteresseerden. Oké, die kunnen hier dan gewoon kijken? Ja, je kan er gewoon naartoe komen, kan je kijken en dan... wat is er dan te zien? Dan is die gewoon open en dan kun je hier... Oké. Ja, dus het is echt gewoon een idee is dat je dan dus met een groep mensen, rondleidingen kan je dan krijgen door de wagen.
Dus de oude wagen eigenlijk. Ja. Stond die ook lager dan, denk je of niet? Nee, dat zijn gewoon de funderingen die we hier hebben. Ja, dat is een Want fundering. natuurlijk tot aan het maaiveld van de looplaag wordt het natuurlijk afgebroken. Ja, nou, leuk. Dank je. Bedankt voor de toelichting. Ja, tuurlijk. Kijk, wat een Friese vlogger zei je. Ja, de Friese vlogger, ja, op YouTube. Oké, ja. Prima. Ga ik onthouden. Ja. Leuk. En waar gaat dit nou naartoe? Nou, deels van de fondsen die zullen tentoongesteld gaan worden. Ja. En de andere delen van de fondsen, die worden zodra het rapport klaar is, wordt het naar het archeologisch depot in Nuis gebracht. En daar wordt het dan bewaard. Meneer, mag ik jou vragen? Mag ik jou vragen? Mag ik jou vragen? Jawel. Ben je een gabber? Ja, dat ben ik. Ja, ben je nog een gabber? Ja. Ik zie ze net zo vaak meer. Ah, die binnen er nog wel. Ja, ik zie het, ja. Ja, maar ben je altijd een gabber bleun? Of? Ja, zeker. Zeker. Ja? Zeker. Sinds wanneer? Sinds wanneer ben je een gabber? 96, 98. Ja, hè? Ja. En luister je dan op jouw koptelefoon nog steeds zeker, naar hardcore? Zeker, Ja? zeker. En wat luister je dan? Wat is dan jouw... Een heleboel verschillende soorten muziek. Ja, hè? Ja. Maar is er... Ja, maar alleen maar... ja, maar ik zeg... Niet alleen maar gabber, ook wel Nee? rock, maar ja? meestal gabber. Ja, hè? Ja. En Thunderdome dan of zo? Ja, of, ook wel, ook ja? wel. Ja. Hij heeft ook een favoriete hardcore act? DJ Anime live set. Oh, die ken ik net. Maar mijn opzichtje daar, die ken ik net. Ja. Wat ben je nou wel housefeesten dan net? Die zijn er nog wel, maar ze zijn een beetje underground. Ja, oké. Ja. Ja, hè? Ja. Ja, want ik heb het nooit meer. Vroeger is het nog echt van die Ja. Thunderdome feesten, hè? Ja. Als je goed zoekt op internet kun je het wel vinden hoor. Ja, oké. Jawel. Oké. Ja. En ben die kleren wat te krijgen? Want je hebt echt Australië nog gewoon, hè? Via hard-wear, W-E-A-R. Oh, zo, dat kun je Ja. echt nog krijgen. Oké. Ja. Ja, als is een kleiner iets zei, jongen, toch komen, dan ga je ze lang goed bewaren, hè? Ja. Ja, wel leuk man. Ja, toch. Ik kan echt gewoon van die classic Nike en Max Ja, ze gewoon, zijn hè? niet classic hoor. Dit zijn, Nee, dat dacht ik. Oh, jong. Pak het even verkeerd, jongen. Ik denk het nog niet classics, maar... Ja, leuk man. Hey. Nou, super, hey, dankjewel hè. Oké, hoi. Nou, vond je het nou een leuk filmpje? Doe dan een tour omheen. Wil je er meer van zien? Hey? Abonneer je dan op de Friese vlog. Geweldig.